Je moet het zo niet. Ah, kan je dat tegen? Ja, ze staan wel dicht bij de ja, alleen ik kan mijn camera pakken. Dan zijn hier de ridders, dan kun je daarmee op de foto met de meet and greet. Roxy is vandaag in het park. Papa en Bella zijn er vandaag. Ja jongens, het wordt een fantastische dag vandaag in Hellendoorn. Heel veel plezier en we zien dus straks 1 of 3 uur bij ons in het Hauptkamera. Gottes Willi. Oh. Das ganze Konfetti. Oh. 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 Und los. Oh. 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 Hallo. Oh. Oh. Oh weh, oh weh, oh weh, oh weh. Oh. Oh.
Wie es hier aussieht. Gefeliciteerd, stoere ridders. Jullie hebben vandaag als